Ja, goedemiddag bij de Steenakker gelopen en we hebben onze eerste kandidaat voor vandaag. En dat is niemand minder dan Robert Usain Bolt. Jazeker, dames en heren. Een fantastische kandidaat. En onze tweede kandidaat is niemand minder dan Casper Kiplagat, de Smikkelboef. En onze derde is Theo Sulop, de Gladiator. En we gaan aan de start en we gaan kijken wat we ervan gaan maken. Zin in de plaats en we gaan afwachten wat er gaat gebeuren. Ready, set. En de goedbol van een opshop kreeg nog 301. Twee uur later.